Dan moest ik een selfie maken van mijn maat op het plaat. Dus hoe is de mooiste foto in het ziekje. Kom dan mij. Tonke, is eruit? Waar ben de mooiste? Oeh, Nora Lee, maar haar huid die lag in het ziekenhuis. Ja, en die had er zelfs ik nog lezen. En heeft er nog een uitgekozen? Oh, en dit is Iva. Ja, en die ben wel heel bijzonder, want die kan zelfs een boekje op een kop lezen. Wauw. Nou, ik zie een groot applaus voor deze twee. Je hebt een mooie prijs gewonnen. Die mag je hem opkomen halen in de bibliotheek. Zullen we hem daar?